Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Cultuur TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. De datum van vandaag is maandag 11 mei 2026. Mijn naam is Ayush Gurdial, uw verslaggever voor vandaag. Vrouw in wurggreep gehouden bij aanval in winkel. Verdachte is vastgezet. De politie van bureau Politie Wageningen heeft zondag een 26-jarige vrouw aangehouden op verdenking van mishandeling en bedreiging. Volgens de politie deed een 27-jarige vrouw donderdag 7 mei aangifte van bedreiging via social media. De bedreiging zou de afkomstig zijn van de verdachte. Kort na het aandoen van de aangifte werd het slachtoffer in een winkel aan de hoofdweg in het resort van achteren aangevallen. De verdachte zou haar daarbij in een wurggreep hebben gehouden en vervolgens hebben mishandeld. De politie wist de verdachte op zondag 10 mei op te sporen en aan te houden. Na overleg met het Openbaar Ministerie is de vrouw in verzekering gesteld. Het onderzoek naar de mishandeling en bedreiging loopt nog. Minister Stephen Tseng bezoekt gebieden getroffen door zware wateroverlast. Minister Stephen Tseng heeft zondag verschillende gebieden bezocht die kampen met ernstige wateroverlast door aanhoudende regenval. De minister van Openbare Werken en Ruimtelijke Ordening ging op eigen initiatief langs meerdere getroffen locaties om de situatie van dichtbij te bekijken. Tijdens het bezoek liet hij zich informeren over de omstandigheden waarmee bewoners te maken hebben. Tseng sprak met betrokkenen in de getroffen gebieden en keek samen met deskundigen naar mogelijke maatregelen om de wateroverlast zoveel mogelijk te beperken. Ook bezocht de minister verschillende sluizen en gemalen die onder beheer van zijn ministerie vallen. Die installaties spelen volgens het ministerie een belangrijke rol bij de ontwatering van de getroffen gebieden en het wegpompen van overtollig regenwater. Gewapende overvallers op Bromfiets slaan toe aan verlengde Hogestraat. De 34-jarige B.H. heeft zondag een schotverwonding opgelopen tijdens een gewapende roofoverval aan de verlengde Hogestraat. De politie van politiebureau Herman Godding kreeg melding van een schietpartij op de locatie en ging ter plaatse voor onderzoek. Volgens de politie stond het slachtoffer, zijn moeder en een vriend voor een pand aan de straat toen twee gemaskerde mannen op een bromfiets op hen afkwamen. De dwaalrijder stapte af, richtte een vuurwapen op het gezelschap en loste schot op de vrouw. Zij werd niet geraakt. Daarna probeerde de overvaller een gouden halsketting van de vrouw weg te rukken. Tijdens het verzet van het slachtoffer viel de ketting op de grond. De verdachte rende vervolgens terug naar de bromfiets en sloeg samen met zijn mededader op de vlucht. Bouwkundeopleiding Adecus voor 6 jaar geaccrediteerd door NOVA. De ACOM Universiteit van Suriname heeft opnieuw een belangrijke stap gezet in de kwaliteitsontwikkeling van haar opleidingen. De bacheloropleiding bouwkunde van de Faculteit der Technologische Wetenschappen heeft met succes de toetsnieuwe opleiding van het Nationaal Orgaan voor Accreditatie doorlopen. Daarmee is de opleiding per 6 mei 2026 voor een periode van 6 jaar geaccrediteerd. Volgens de universiteit bevestigt de accreditatie de kwaliteit van het onderwijs en de voortdurende inzet voor kwaliteitsborging en onderwijsontwikkeling. Met de erkenning van bouwkunde beschikt de universiteit nu over 26 geaccrediteerde opleidingen. De bacheloropleiding bouwkunde ging in oktober 2024 van start en maakt deel uit van de studierichting infrastructuur van de Faculteit der Technologische Wetenschappen